Op de korte Dries op 35 kilometer van de aankomst springt Moreno Argentin weg uit een kopgroep van 9. Fignon, Pedersen en Piper passen. Alleen Rudy Daendels reageert krachtig. Dus aanval van Argentin, daar aan de leiding. Met Daendels die goed meegaat, Rudy Daendels. Ongelooflijk hoe die goed reageert, rijdt soepel. De voorsprong van de twee blijft aanvankelijk klein, makkelijk overbrugbaar, denkt ook Laurent Fignon. Die put in Brakel een laatste keer uit zijn reserves, te vergeefs. Piper en Co reageren, de twee leiders blijven buiten schot. Daendels moet aanvallen. In een sprint is hij tegen de Italiaanse kampioen immers kansloos. De Bosberg biedt een laatste kans. Daendels blijft merkwaardig genoeg zitten. Argentin is dan ook ijzersterk. In Denderwindeke, op 5 kilometer van de aankomst, weet Daendels dat alleen pech Argentin nog van de zege kan houden. Goh. Rudy. Ik zou echt... Moet je gokken, hè? Nu moet je gokken. Nu moet hem de leiding opdringen. Zeker. Nu moet hij in het wiel gaan zitten. Nee, hij doet het niet. Dat is spijtig. Ja, ik vrees ook dat... Dat vind ik... Dan, nee. Nee. Argentin van kop af Argentin kloppen, ja, dan moet hij... Dat is onmogelijk. Dat kan niet. Argentin heeft ook de kans voorbij te schakelen en om juist de afstand in te schatten. En Daendels moet Argentin in de gaan. En ja, nu komt Argentin. Argentin, aanval van Argentin. En Daendels legt zich dat neer. Ja, hij probeert nog wel naar dat wiel te komen, maar daar komen de anderen. Maar het is gedaan. Argentin wint de 74ste ronde van Vlaanderen. Voor Rudy Daendels is tweede. En wie krijgen we dan? Even uitkijken dan. Krijgen we John Thale als derde, Carlo Bomans als vierde op 6 seconden. Von Driest hebben we dan op de vijfde plaats, moet dat zijn.